Welkom terug bij de oude camperwereld. Mijn naam is Paul en vandaag zijn wij terug bij Rentmobiel in Wesseling in Duitsland. En vandaag gaan wij deze kleine integraal camper, de Sunlight T58 met Packet One, van buiten en binnen bekijken. Het maximaal toegestane gewicht van deze camper is 3500 kilo. Het leeggewicht op dit moment is 2809 kilo. Er kan dus ongeveer zo'n 700 kilo geladen worden. Deze semi-integraal camper staat op een Fiat Ducato chassis. Voorin ligt er een Fiat 2,2 liter multijet dieselmotor Euro 6. En deze motor levert dan 140 pk. Door de vele ruimte is de motor ook heel makkelijk te bereiken aan alle kanten. Het grappige van deze integraal camper is, het is een hele kleine camper, maar het biedt wel alles wat je nodig hebt. Dan laten we eerst maar eens de camper van buiten gaan bekijken. Deze T58 heeft aan deze buitenkant twee kleine roosters waarover de koelkast haar warmte kwijt kan naar buiten. We hebben hier een keukenraam die getint is uitgevoerd en boven de deur een redelijk grote ledlamp. En helemaal aan de top is er een grote marquise opgebouwd. Dan hebben we hier de aansluiting van 220 volt van buitenaf. Dan hebben we hier meer naar achteren een deurtje van het cassettetoilet. En dit cassettetoilet laat zich heel makkelijk in- en uitschuiven. En achterop bevindt zich nog fietsendrager, waarop 3 fietsen mee vervoerd kunnen worden. Achter 3 gescheiden achterlichten, die niet in LED uitgevoerd zijn, maar gewoon met halogeen. En dan zou je haast denken, in zo'n kleine camper, dat er dus geen garage achterin zit. Maar daar hebben ze toch nog wat op gevonden. Want namelijk achter dit deurtje bevindt zich toch nog een kleine garage. En hier hebben we best nog wel plek om zaken op te slaan. Er zijn ook 6 ringen aanwezig die versteld kunnen worden over een rail, waar zaken vastgezet kunnen worden. En in deze box zit een sleutelzet. Dan iets verder daarvoor hier een afvoerpijpje voor de afvoergassen van de verwarming. Dat is een Truma. En dan hebben we hier het compartiment waar 2 gasflessen in geplaatst kunnen worden. En op dit pijpje kan dan een crashtsensor worden opgebouwd. En hier in de vloer is er een gat gemaakt, waardoor vers lucht hier binnenin kan komen om de boel te laten circuleren. En dan hebben we hier de dop waar het vers water bijgetankt kan worden. En om diesel bij te tanken vinden we hier een klepje. En achter dit klepje bevindt zich de dop voor de diesel. En hieronder kan de AdBlue bijgevuld worden. De voorkant heeft een mooie strakke look. En hij loopt helemaal schuin omhoog, waardoor dus weinig weerstand ontstaat.
En er is ook nog mogelijkheid om een verstralen onderin in te bouwen. Aan de buitenkant bevinden zich twee mooie grote buitenspiegels. Het afvalwater kunnen we lozen door hier een knop op te zetten, deze te draaien en hiermee openen we de kraan van de afvoertank. En via deze buis loopt dan het vuilwater eruit. En onder deze camper zitten er 4 prachtige lichtmetalen velgen. En bij dit model Sunlight T58 Packet One is aan de buitenkant ook aandacht besteed aan de bestikkering. Want bij het basisvoertuig is deze wand gewoon volledig wit. En dat geeft wel een bijzondere mooie luxe look. De ingangsdeur is praktisch maar eenvoudig. En aan de deur bevindt zich nog een greep. Wel een stevige en makkelijk beet te pakken is. En dan boven bij de deur zijn er nog 2 haakjes waaraan spullen opgehangen kunnen worden. Verder beschikt dit model over een elektrische trap. En de bedieningsknop van de elektrische trap zit hier links aan de binnenkant van de camper aan het keukenblok. En het stuur is multifunctioneel. Aan de rechterzijde bevindt zich het cruise control gedeelte. Aan de linkerzijde van het stuur kunnen we het menu bedienen. En zoals ik al eerder zei, is de cabine vrij sobertjes, maar functioneel. Met hier nog wat opbergruimte, hier nog wat, hier nog een bekerhouder, 12 volt aansluiting, een USB-poort en dan beneden nog 2 extra bekerhouders. Deze Fiat Ducato is een handgeschakelde auto met 6 versnellingen. En in beide voordeuren bevindt zich een verduisteringsgordijn. En ook bij de voorruit bevindt zich een verduisteringsgordijn. En deze laat zich sluiten door 2 gordijntjes. Vind je dit soort video's nu interessant? Vergeet dan niet te abonneren. En een duimpje waarderen wij ook. De stoelen kunnen naar achter en naar voren bewegen door deze hendel omhoog te halen. En zo bewegen we de stoelen. En de stoelen kunnen we naar het woongedeelte draaien. En doen we eenvoudig deze hendel overhalen en dan draaien we zo de stoelen naar het woongedeelte. En zo creëer je een hele leuke zithoek. Naast de tafel in het woongedeelte bevindt zich nog een buitenraam voor een mooi voorgordijntje. En dit raam laat zich ook weer makkelijk openen en sluiten. En het mooie van dit raam is dat dit raam op een kierstand gezet kan worden. Want namelijk als je hem helemaal zo doet, is die gesloten. Maar als we hem hier inklikken, dan bevindt het raam zich op een kierstand. Want hier is een kier waardoor verse lucht naar binnen kan. En dit raam is gewoon goed geborgd, dus het is niet makkelijk open te maken. En ook dit raam is weer volledig uitgerust met een hoor- en een verduisteringgordijn. Overigens, dit is kunststof en dat is niet zo'n harmonica gordijn. Ik prefereer liever dit. En boven de eettafel bevindt zich nog een hele grote kast. Die verdeeld is in 4 compartimenten. En alle bovenkastjes laten zich openen via dit makkelijk druksysteem. En boven de afscheiding van het bed en het woongedeelte hebben we nog een diep kastje met een lamellendeurtje erin. Het schuift vrij soepel. En bij de ingang van de deur bevindt zich buiten de knop van het elektrische trappetje
nog 2 lichtschakelaars. Eentje is een grote ledlamp bij de voordeur. En deze is de schakelaar van de ledlamp buiten. En onder het kastje, in het woongedeelte, zit nog een lichtschakelaar. Een extra slaapplaats kan hier ook nog gecreëerd worden. We kunnen deze tafel laten zakken. En hier bij deze poot zit een knop. Klik ik in. En dan kan ik die hier eruit tillen. En op deze wijze creëer je een extra bed. Het houdt niet over, maar dat gaat ook niet anders in een kleine camper zoals deze. En onder de tafel bevindt zich nog een 220 stopcontact en een luchtrooster waardoor warme lucht in de camper geblazen wordt. Dus naar mijn idee een heerlijke ruime keuken ingebouwd. Hier bevindt zich een kooktoestel van de Ford met 3 gaspitten. En die worden bediend door 3 knoppen. En daarnaast een mooie grote spoelbak. Met een kraan die zich makkelijk laat bewegen. En door deze knop bedienen we het warm en koude water. Er zit geen afzuigkap in deze camper ingebouwd. Dus het is wel heel fijn dat hier een raam is dat we kunnen openzetten om de kookgeurtjes naar buiten te kunnen laten. Dit raam is ook weer volledig uitgerust. Boven de keuken bevindt zich nog een enorme grote kast, die net zoals in de woonkamer ingedeeld is in 4 compartimenten. En onder de spoelbak bevindt zich nog hier een hele grote ruime kast met een ingebouwde prullenbak. Dat neemt natuurlijk wel wat opbergruimte weg. En deze laten we weer sluiten door een druk op deze knop. En de bovenste la is nog een schuiflade waarin zich nog een besteklade bevindt. Onder dit aardigblad is er een mooie ledverlichting ingebouwd. En bevindt zich hier ook nog eenmaal een 12 volt aansluiting en een 220 stopcontact. En hier bevinden zich de 3 kraantjes om het gas af te sluiten van de diverse apparaten. Onder het kooktoestel bevindt zich een De Ford koelkast. De koelkast zelf is 114 liter. En in de koelkast bevindt zich een 13 liter grote vriesvak. In het afscheidingswandje naar het bed toe vinden we hier de knop van de verwarming. En naast nog een 220 volt stopcontact. En via deze knop kunnen we de ledverlichting bedienen in het afscheidingswandje. En in dit afscheidingswandje bevindt zich ook nog kasruimte. En wat natuurlijk erg slim gedaan is in deze camper, omdat het maar een kleine ruimte eigenlijk is dat er geen wanden zijn ingebouwd. Tussen het woongedeelte naar het slaapgedeelte. Het is één groot open vlak. En door al die vensterramen en dakramen komt er zoveel licht hier naar binnen, dat je het idee hebt dat deze camper veel groter is dan die eigenlijk werkelijk is. En dan zijn ze er ook nog in staat geweest om hier een hoekbed in te bouwen. En aan het voeteneinde ook nog ruimte om eventueel kledingstukken te kunnen opbergen. En boven het matras is er nog een dakluik dat echt ver open kan ook. Waarop je makkelijk laat sluiten. En uiteraard volledig is uitgerust. En is er nou behoefte aan een beetje privacy tijdens het slapen? Dan kan hier een gordijntje dichtgetrokken worden. Tegenover het bed, naast het keukenblok, bevindt zich nog een grote hangkast. Met daarbinnen nog een 220 volt groepenkast. En naast deze hangkast bevindt zich ook nog een badkamer. Maar een hele ruime badkamer,
voor een hele kleine camper. Het toilet en de douche bevinden zich samen in één ruimte. Als ik hier dan binnen sta, dan kan ik me gewoon perfect bewegen. En ik kan dus het douchegedeelte ook nog afscheiden van het toiletgedeelte. Daarvoor bevindt zich hier zo een paneeldeurtje. Dat kan ik dichtklappen. En dan heb ik hier nog een paneeldeurtje. En dat kan ik ook dichtklappen. En zo is de douche afgescheiden van het toilet. De wasbak kunnen we volledig bewegen aan alle kanten. En de kraan ook. Daaronder bevindt zich de Ford Cassette toilet. Het laat zich hier over deze knop doortrekken. En hier zijn 3 controle ledlampjes hoe vol het cassette toilet is. De douche zelf is functioneel. En in de hoek bevindt zich nog een kastje. Bij de wasbak bevindt zich ook nog een grote kast waar diverse spullen in opgeborgen kunnen worden. En onder dit kastje, daar bevinden zich de schakelknoppen van de verlichting. LED. En verder nog een dakraam boven de douche. Nog een handig rekje wat je uit kan klappen. Kun je eventueel een handdoek overheen opwarren. Dan rest ons nog de deur. Boven de deur bevindt zich het controlepaneel. We schakelen het volledige systeem mee aan en uit. Door deze 2 knoppen kunnen we de tanks controleren. De verswatertank is 122 liter groot en de afvalwatertank is 92 liter groot. En dan hier worden de accu's gecontroleerd. Wij hopen dat jullie deze video leuk vonden en volgende week staat er weer een nieuwe video voor jullie klaar. En bedankt voor het kijken.